Lopen er straks nog wel dieren in het verdronken land van Saftingen? Nu blijkt dat de grazers daar veel te veel PFAS binnenkrijgen. De vondst van PFAS in de dieren die Saftingen onderhouden zorgt voor een duivels dilemma. Kunnen we straks nog met goed fatsoen de grazers laten grazen? En verder in het Zeeuwse nieuws. Landbouwminister Wiersma op werkbezoek. En de vakleerkracht tegen het personeelstekort. Goedenavond. Staat de toekomst van het verdronken land van Saftingen op het spel? Die vraag ligt voor omdat de dieren die daar grazen te hoge concentraties chemicaliën bij zich hebben. Daardoor is hun vlees onverkoopbaar geworden. Maar als zij niet meer kunnen grazen in dat natuurgebied, heeft dat ook gevolgen voor de natuur daar. Stichting Het Zeeuwse Landschap beheert het natuurgebied het verdronken land van Saftingen. En om de diversiteit aan planten en insecten te behouden, wordt het gebied begraasd door schapen, koeien en waterbuffels. Bij een van die laatste dieren werd 2 jaar geleden een te grote hoeveelheid van de PFAS-chemicaliën aangetroffen. Onlangs werd er ook in koeien van het Belgische gedeelte van Saftingen een teveel aan PFAS gevonden. De Belgische NVWA, de Voedsel- en Warenautoriteit, verbiedt nu de verkoop van het vlees van die koeien. Dit is een box, dat zijn koeien die zijn eigenlijk op deze moment niets meer waard. Dat zijn koeien die gecontamineerd zijn, die hebben in het verdronken land gelopen. Die zijn veel te hoog aan PFAS-gehalte. De koeien van Meerschaert die niet in Saftingen grazen, moeten een test doen voordat ze verkocht mogen worden. Ik heb daar 10 stieren staan, die zo'n tegen nieuwjaar weg moeten, geslacht moeten worden. Die hebben nog nooit niet buiten geweest. Gans hun levensloop, nog nooit geen gras gegeten op de weide, nog niets. Mogen niet weg zonder dat ze eerst geslacht worden en dan gecontroleerd worden. Maar de duur van de test levert problemen op. Voor de verse consumptie kan dat zeker niet meer gebeuren. Die karkassen moeten ingevrozen worden. En zo een karkas dat ingevrozen wordt, dat is zijn waarde kwijt. Dat is, kwalitatief is een nulwaarde. Gebiedsbeheerder Het Zeeuwse Landschap vreest voor een scenario dat er straks misschien niet meer gegraasd mag worden. Door de begrazing is het gebied veel diverser dan als je het niet zou begrazen. En kunnen die natuurwaarden ook zo hoog zijn. De grazers die houden de vegetatie kort, open, vertrappen wat. En dat zal dan niet meer gebeuren. En dan krijg je veel meer gesloten vegetaties, rietvelden waarschijnlijk. En dan wordt het een veel monotoner gebied, veel lagere natuurwaarden. Dus het zou echt een ramp zijn. De Saftingen koeien van Meerschaert zouden in theorie hun leven kunnen slijten door Saftingen te onderhouden. Maar Meerschaert zou daar wel een vergoeding voor moeten krijgen. Zo niet, dan moeten ze worden afgemaakt. Ja, dat zijn lekker kinderen. Je hebt die al 5, 6, 7 jaar en je hebt die zelf gefokt. Die komen van zo groot naar zo en nu is dat waardeloos geworden. Hè. Dat is verschrikkelijk. Ja. Ja. De vondst van PFAS in dieren die Saftingen onderhouden zorgt voor een duivels dilemma. Kunnen we straks nog met goed fatsoen de grazers laten grazen? En zo ja, wanneer blijkt dat het vlees niet meer te verkopen is, wie zal dan nog zijn dieren chemicaliën laten eten? Provinciebestuurder Johannes de Bat gaat graag in gesprek over de toekomst van muziekstudio Boerderij Vos in Oost-Soelburg. Dat heeft hij laten weten na een oproep van kunstenaar Cor de Jonge. De oefenruimtes op het erf van Henk Vos zijn in de loop van de tijd door heel veel bekende Zeeuwse muzikanten gebruikt. Maar nu staat de boerderij te koop. De Jonge hoopt dat de provincie kan helpen om de muziekboerderij te behouden. Onder deze duizenden studenten op het Malieveld in Den Haag waren vandaag ook tientallen studenten van de HZ. Ze zijn daar om te demonstreren tegen de bezuinigingen in het hoger onderwijs. Naast studenten zijn er ook medewerkers uit de sector die het kabinet oproepen om andere keuzes te maken. En straks in deze uitzending, het huidige kabinet had bijna een Zeeuw gehad als premier. Maar eerst is het tijd voor stikstof. Minister Wiersma van Landbouw en Natuur was vandaag op werkbezoek in Zeeland om te praten over dat heikele onderwerp. We hebben in Zeeland te veel stikstof, maar we hebben er zelf maar weinig invloed op. Kon de minister ons vandaag geruststellen. Aan hoeveel knoppen kan Zeeland eigenlijk draaien? De provincie probeert namelijk de hoeveelheid stikstof terug te dringen, maar heeft niet alles in eigen hand.
Nou, sowieso de stikstof, de meeste stikstof, 70% komt van buiten. Daar hebben we dus eigenlijk geen invloed op. Het komt namelijk veelal aangewaaid uit België. En ook de scheepvaart draagt eraan bij. Een bijzondere situatie, erkent ook de minister. Ja, nee, dat kun je wel stellen inderdaad. En Zeeuwse boeren zitten hierdoor in onzekerheid. De minister kon alleen niet veel toezeggen tijdens haar werkbezoek. Enkel dat er hard aan wordt gewerkt. Daarover lopen natuurlijk ook gesprekken, ook met buurlanden. En zitten we ook met afspraken in het kader van de klimaatregelgeving. En in de toekomst gaat dat ook op dat gebied zeker wel wat opleveren. Kortom, Zeeland moet voorlopig nog even geduld hebben. Jan Kees de Jager, de Zeeuwse oud-minister van Financiën, was een serieuze optie om premier te worden van het huidige kabinet. Dat blijkt uit een reconstructie van het AD. Zowel Geert Wilders als Mark Rutte zouden hebben geprobeerd de Jager over te halen. De Zeeuw zou hebben bedankt omdat hij zijn nieuwe leven in Dubai niet op wilde geven. Hij was staatssecretaris en later minister van Financiën tussen 2007 en 2012. De Sprong in Terneuzen, een school voor het voortgezet speciaal onderwijs, is onderscheiden met de ideale schoolkantineschaal. En dat is een initiatief van het voedingscentrum om gezond eten voor scholieren te stimuleren. De leerlingen worden op allerlei manieren gewezen op eten dat boordevol vitamines en vezels zit en ook nog lekker is. Daarom zetten wij vooral in op het zichtbaar maken naar de leerling toe. Van wat is er mogelijk met simpele recepten, verse producten, wat niet altijd duurder hoeft te zijn. Proberen we toch het begrip te krijgen bij de leerling dat het kiezen van gezonde voeding ook daadwerkelijk mogelijk is voor iedereen. En snoep, chips, die eet ik ook niet meer. Ik ben wel gezond bezig en sport veel. Hier kan je heel lekker eten. Het is altijd goed gemaakt, doe ik altijd op gezonde wijze. Ik eet graag komkommer, appel, banaan. Echt hoor? Ja. Frikadelbroodje? Maar nee, niet echt. Ik hou niet van frikadelbroodje. Kroketten, friet? Nee, niet echt. De Sprong is de eerste school in Zeeland die deze prijs van het voedingscentrum heeft gekregen. Meer onderwijsnieuws dan. Een speciale juf of meester voor gym, Engels, handwerk of een andere les. Vakleerkrachten zouden kunnen helpen in de strijd tegen het leraartekort in het basisonderwijs. Maar ze helpen ook bij het verbeteren van de kwaliteit, omdat ze zich volledig kunnen focussen op één soort les. Want Vin gaan over de sloot en in de sloot zit krokodillen. Op basisschool De Sprong in Koudekerke geeft vakleerkracht Wilma gymles aan alle kinderen. En terwijl juf Wilma les geeft, hebben de vaste juffen op school even de handen vrij voor andere taken. Dat vind ik heerlijk. Je hebt natuurlijk tussendoor je dag een lijstje en die werk je dan op een gegeven moment, wordt het alleen maar meer en meer en meer. En soms einde van de dag ben je er ook echt even klaar mee. Je hebt natuurlijk eerst even pauze en dan moet je wel eventjes weer soms je schouders eronder en even door. En is het heel fijn als je dit soort momenten hebt waarbij je tussendoor al dingetjes af kan strepen. En voor de kinderen ook fijn, want ik kan bijvoorbeeld nu mijn werk al nakijken en gelijk feedback teruggeven aan ze. De juffen worden 2 keer per week ontlast, want de kinderen krijgen 2 keer per week gymles van juf Wilma. Ik kan wel zien dat ik meer tijd heb om niet net snel een spellesje door te rammelen. Maar dat ik wel de tijd heb om een goede gymles te geven. Waar ze kan klimmen en klauteren, op een kast te springen of over het trampo of in de klimrek. Dus als vakleerkracht kan je zien dat die kinderen veel meer leren uit de gymlessen. Als je meer tijd en energie door kan in gaan steken. Hartstikke goed. Goed zo, Dani. We zijn begonnen met de vakleerkracht gym om de kwaliteit van het bewegingsonderwijs op een hoger niveau te krijgen. Om de motoriek te verbeteren, dat werkt heel goed. En een bijkomend voordeel is dat ook de leerkrachten daar profijt van hebben. Op de school hier in Koudekerke wordt niet alleen de gymles door een extra juf gegeven. De bovenbouw krijgt sinds begin dit schooljaar ook les van een aparte leerkracht Engels. Okay, we're gonna start today. Remember last week we were looking at that song from Pink, Cover Me in Sunshine. End of the lesson you get the whole song, remember? Oké, komt-ie. Ja, ze leren het echt gewoon zo van de natuur. Like, dus ze hoeft geen echt grammatica te leren. Ik spreek gewoon Engels de hele tijd, alles in Engels. En dan ze horen het en ze weten hoe het moet eigenlijk. Als je wil dat de kinderen Engels goed leren en ook vooral de uitspraak goed leren, dan is dat heel belangrijk. En ook de kinderen vinden het wel wat, die extra juffen. Ik kan nu nog niet zo goed Engels, maar later denk ik wel. Ze zijn aardig en leuk eigenlijk.
Juf Rosalind vind ik ook wel van Engels leuk, want zij komt zelf ook uit Engeland. Dus ze praat veel Engels, maar ik begrijp het meestal altijd goed. Ik kan zelf ook goed Engels. En bij de gymjuf, die doet ook de spellen die wij zeg maar leuk vinden en die let daar ook op. Op de relatief kleine basisschool lossen de 2 extra juffen nog geen tekort op. De school kiest er bewust voor extra geld uit te geven aan de vakleerkrachten. Ik vind het belangrijk om te kijken wat is er nodig, waar stellen wij prioriteiten en ja, daar hangt altijd een prijskaartje aan. Die betaal ik met alle liefde. En dan ga je jezelf een klopje op de schouder geven, want jullie hebben het supergoed gedaan vandaag. Nou, het weer deed beduidend minder goed zijn best vandaag. Na een warme dag van gisteren volgde vanochtend regen. De wind die nam wel vrij snel af. Vanmiddag werd het uit het westen ook wat droger, maar het hield niet over. Morgen dan zijn er weer enkele buien, maar 's middags is er dan ook af en toe ruimte voor de zon. Woensdag is het weer echt herfst met vooral regen. Tot zover. Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu nog een heel fijne maandagavond.